Ik was het even de weg kwijt. Ik zou ook niet weten wie toch weg moest komen. Kost toch niemand. Dat was het. Dat was inderdaad de langste speech die ik ooit gehaaien heb. En dat wil ik ook zo haaien. Dus ik zal dat vanavond niet herhalen. Wat we toch allemaal verteld hebben en niet verteld hebben. Maar, beste duvels en duvelinnen, zoals gezegd, ik heb 11 jaar lang deze keer die motten trekken en ik heb 11 jaar lang deze keer mogen trekken. En dat is een verschil. Ik heb het 11 jaar echt intensief beleefd met het bestuur, ook hier achter me, met de Joekskapel, met de laatste jaren, onze jeugdcommissie en allemaal de dames die erbij zijn, heb ik het echt geweldig ervaren om hier van echt voorzitter te mogen zien. En dat vind ik een applaus voor Vasteloorvereniging De Keerteleers. En toen zei ze net, wie komen nog wel een keer bij die truc? Ik was aan het denken, als ze al niet bij mij aankomen, allemaal. Nee, ook ik ben ad hoc. Wie ik hier naartoe ging vanavond, had ik me niks voor bereid. Wie ik hier was, denk van, ja, ik kan toch niks doen. Ik wil in ieder geval het bestuur, de Joekskapel en ook de jeugdcommissie met uw dames uitnodigen die mij toezen een keer voor een geweldige barbecue en een geweldige aansluiting van Walpas naar de Jongerenvereniging. De datum die wordt op trekken na april, want zo lang heb ik toch nog wat te zeggen in deze vereniging. Tot die tijd heb ik de hamer nog steeds toes. En daarna gaan we een andere periode in. Dan zal iemand anders hier het woord voeren. En dan gaan we weten dat we op een geweldige manier aansluiten. Net zoals we nou hier zien, om de Vasteloven 2010 af te sluiten. Voor de Vasteloven, de hele tegenstelling van het klink wie een klukske. Daarom is er ook klinkschrift, dat is nog steeds een geheim. De ene schrijft met een G, de andere nee. Nou, die dat inschrijven, die moet het ook naar van doen. En die andere kan er heen blijven. Maar ik vind namelijk dat klink is met een G. En 4 voor 12 zeg ik, dat is het nou. Wie komt er Vasteloven heen, zodat ik aansluit. We zijn ingestart met de vuurproef. Deze is ingestart met het inschieten hier op Steel. Samen met alle STV-verenigingen waren we hier te gast. En vervolgens zien we overgegaan in de vuurproef. Na de vuurproef hebben we even rust gehad. En zijn we gestart met een waanzinnige zitting hier in ons eigen zaalvriendenkring. Door waar de buur weer te klein was voor al die grote artiesten. En als we toen geweten hadden, wat we nou wisten, wat Dreeming huis voor een zoegaven gekregen, Erik. Dat moeten we nou passeren. Maar dat mocht niet. Maar dat maakt er niks goed aan de zitting, want die was geweldig. Daarna zijn we gestart met een zwijkersbal. En dan kregen we een geweldige jeugd van Lucifer Glen. Dit was een jeugd, de ganse Vasteloven voor is gegaan. In een tussentijd liepen wij met onze volgens Lucifer Paul alle zalen af, doorloopmakkoos, doorpakten wij de mensen in, met ons gezelligheid en ons spontaniteit, want ook dat is een kwaliteit die voor ons wel hoger en vader steekt. Zo zien we door gans tegen Steel, de hei en ook Venlo reis. We zien zelfs met een boot alle kanten opgegaan. En ik kan niet zeggen, dat was de bewustgeloven, dat we niet de loswalp in België stapten, maar in Ruiven belanden met een geweldige oven en iets minder geweldige speech. Daar ben ik al bij hij. En toen kwam de Vasteloven zaterdag gewoon overras met een optreden hier van Dreewee. Het leek net echt, het was net echt, maar de sfeer eromheen, die was in ieder geval echt. En dat vind ik ook het belangrijkste hier op Steel.
Als wij het doen, dan doen we dat spontaan. We vieren het, zo wie gevierd op weren. En G doet allemaal mee. G zit echt, voor mij in ieder geval, de laatste 11 jaar een geweldig publiek geweest. En daarvoor wil ik ook heel graag een toes hebben voor u allemaal als publiek. Geen over binnenkant doet. Hartstikke bedankt. En ik zei al, ik was in het rijtje verder. Wie kwamen op vastelopen zondag terecht? En toen hadden we een Lucifer in de hoek getoverd. Dat leek een grote hoek te zien voor ons. Dan doen we hem zoals diep de vastelopen nou. Voortreffelijk voorbereid en voorgegaan. Samen met Janneke heb ik geen dienstkeer getrokken die nog in gang gezet is. Ik zal met alle activiteiten die ze juist doen, mij trekken. Ik zal dich niet meer presenteren, dat we geen meer anders doen. Maar ik zal dich wel in alles wat ze thuis sturen. Net zoals alle jongens die hier in de zaal zitten, die ook van dik hebben genoten. Want hij zei voor Lucifer 2010, Daan van Kempen. Ik heb op die klok gekeken. Het is gaan 4 voor 12 uur. Het is 12 uur geweest. Dat betekent dat vastelopen is afgelopen. De winnen even aansluiten. En we zullen nog slechts nog een keer willen springen. Maar in dat springen gaan we weer onder alle mensen hier in de zaal. Alle mensen die hier zijn geweest. Hartstikke bedankt voor de schoenen vastelopen. En ik wens u allemaal straks een enorme 4 geweldige woensdag. Maar we gaan daar gaan verder met ons feestje, met DJ Stevie. En ook zo'n vriendenkring, die mensen die ons altijd verzorgen van het drankschip. Daar wil ik ook een geweldige applaus hebben.